Goeiedag mevrouw, mag ik even tegenover u zitten? Ja hoor, dat mag wel voor mij. Nou, eens even kijken. Wat bent u aan het lezen als ik vragen mag? Ik ben een tuinblad aan het lezen. Een tuinblad? Ja, maar dat is voorjaar. Ja, daarom. Ja, dan moet je weer in de tuin aan het werk. Ja. En het zonnetje schijnt? Ja, ook. Ja. Hebt u een grote tuin? Redelijk groot, ja, redelijk. Redelijk? Ja, 22 meter. Ja. Een meter of 7 breed. En hoe ziet dat er ongeveer uit? Met allemaal diagonale lijnen, paden en terrasjes en gras en veel planten. Een beetje Hollandse tuin? Ja, ongeveer wel, ja. Ja. Van alles wat. Nou, groene broek en groene schoenen. En groene vingers dus. Ja, kan je wel zeggen. Ja. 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 Naast de tuinierhobby, wat doet u verder in het dagelijks leven als ik vragen mag? Ik pas een aantal halve dagen op twee kinderen. En ik handen erbij te knutselen. Ja? En ik ga nu naar mijn dochter. Dan gaan we het hele weekend verven. En moeten jullie het huis verven? Of, Ja. Nee, ik denk als ik hoor over knutselen en ik denk misschien ook nog een schilderij verven of zo. Dat doe ik ook wel eens. Ja? Ja. Ja. Okay. En wat voor soort schilderijen maakt u dan? Wel meestal iets met de natuur ook. Bloemen en zo. Ja. En is dat ook ergens te bekijken? Nee hoor, alleen bij me thuis. Nee, zover maak ik het niet. Nee. Nee. Nee, nog niet een galerie open of zo? Nee, dat niet. Nee, zoveel tijd heb ik er ook niet voor. En het andere knutselwerk, wat houdt dat in? Van alles en nog wat. Handwerken, naaien, breien, kleien, met de kinderen knutselen. Ja, ja. Een bezig bijtje? Ja, dat wel, ja. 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 Nou, heel interessant. Veel leesplezier verder en een prettige dag met uw dochter vandaag. Ja, ja, nou we gaan het hele weekend verven dus. Het hele weekend, dan moet er nogal wat gebeuren dus. Dan moet er nogal wat gebeuren, ja, heel veel. Ja. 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 En de kleuren zijn al uitgezocht? Ja, die zijn al uitgezocht. Zijn ze net zo bont als uw kleding? Nee hoor, heel neutraal. Wit met grijs. Maar wel blauw en lichtgroen als tegenhangers erbij, ja. Dus, ja. Nou, succes. Doe je best. En zorg ervoor dat er geen zakkers en druipers in komen. Nee, dat doen we niet. En met wie, we wel. En met wie heb ik gesproken? Met mevrouw, met Jos Jonkers. Jos, bedankt. Oké.